Ja, mijn pa was jong qua. Mijn onkel pik glaskind, ik mij het kerp bro. Maar bon, mij was een gars hij was in 6 pays, hij was nu was een gars dat me van me in tand was, me van me in tand was. En me van, hij zo, hij feeg dat hij de hele horen kwam. We zongen maar erover na, dat is dan Jésus kwam. En dan zongen. Hij had een jongen die mij kleine kaska bewaarde, gaf een hinibit. En dan had hij een kerstbak Finisterre, toen gaf hij een rek. Toen hij die bij je representant benakken, kerst Finisterre, toen gaf hij een rek. Bon, ben film maar zente die kwam. Met de hoeste was een deux chevaux, quoi. De 434 FH22. Tegen maat boppen de numero noto boppen. Ze hadden mee zo'n zanon van de Finisterre. À partir de bij deze zei. Met handen holen reutument door nauw waar kapot noto was. Waar een deux chevaux hij. Nauw putain, ze was mis meurs à peu près. Had er mis meurs man. Agar ultima had over leren. Waarom wat blij mee leren, maar ook pas tout à fait de zeven. Bon, mais ça de bij het Trojino Luarga, daar hadden we de Finisterre, daar was kapot een noto. En dan troep ze nauwer qua. Hij bij het Trojino daar leren over. Tamin pela guru onai ba Montrulus daar qua. Tamin ook Montrulus bij Trojino die waar nauwer kriegi waar kapot een noto. Hij bandrojino na lena. Agure pa onai tremende Montrulus. Awin ke onike daga broleonia. Kleo nu kan ik niet je gooien hoor. Met de zoon die handen drie keer daga de Santegonek de dapat goede huel guarda hij duaro. Musque handen gaat een ready good die uit de commandiant. Voilà niemand katiol. Allee, min tappet de Santegonek a goede het dat gaat de commandant het banduaro dat gaat huel gaat doen. A grace toet na bandroïno en hoe waar gapotenot. Leren vast. Dus je ook kom maar lampen daar hij. Kom maar lampen daar hij wil bij Mexico wil ik wel leren kom maar salut hij kan hier lampen asju kwit one panna cusco de wij soms bij maar kijken de soms rong maar ook wat er in de hand wat drie had was veel wat capanesons maar la que nota bornen no me waka que me se aí no waka calas tie na mão eu ainda a mim babouel tam scuren no ba vons tam hen no mas o mar eu digo me caminho stunde tam zitur a mim aí no ba mim jo goasdin oh la la oh prend wat ding quoi a região né para pre no dia quoi tak tregon lá do tregon lá quoi a hiu gani pra hoai dit de sunset pra me so quit panna ga moto na bonnen bun mondor non hij doet de welle gani quoi veel wat samen de hapo là zelf j'en ai quand on a fini huit on y est quoi man belor ils sont so well que pra mais allemaal mechanicien heen déjà barburgen maar doe in zanon zeer breed bon dus met een 10 hebben op meer bon even dus te gaan meer dus gehaald bon de die tam zoeken niet meer bon maar daar
Hag goed effet wa souffleur, quand ma Finistère, ben souffleur. Frank souffleur, quand elle m'a dit, souffleur. Oh, goed en ook praten met naar die red we zijn. Die boppen meer tokke fromage. Oh, mais pas de fromage, die deed fromage, maar ik fromage, deed ook fromage. Ze was mostrali, met navel naar bedre de gaat. Veel was al dus geer maakt. A veel doen, goede tamin die wet gaan naar goede niet. Bon plein zonder onder goeske daar meer. Deed doen, mee waarom kun je hebben. Een la die, allemaal meer nuske meer guele meer. A veel nuske meer guele. Met bon. Rebo die don gnim naar hem, maar zonder goeske meer. Maar je hebt ah bon, Rick voilà qu'elle barreise à une pop tu quoi. Mais ouais quoi. Ah que précis goût de wagner de gousque na hein. Ou mettre de gousque quoi. Une blague que scanne ou un or. Hey, jop tes oreilles. Ah ja mais. Ja. Oh, prazo mais. Ne soit ni de gîte dans le nowhere. Ah bon, okay. Ah il a dit mais il a dit die stuur hoor. Mais ze maar die van de situatie hier kwam meer. Hallo, zomaar niet meer. Dus ik doe het. Bon, red bien. Mais ze dirigeer que dans chom dans région. Compte fait. Ag fait presque oh n'avait tout tenu gouvernement région l'a dit profita. Mais je denk que bouge quoi. Profita mee. T'as vidéo nadi. Profita mee. Qu'est-ce que dit du fromage mee?